Jullie kennen mij als een progressieve jongeman. Toch? Ik sta open voor verandering, maar niet altijd. Want de laatste tijd denk ik steeds vaker... waarom krijgt alles steeds een andere naam? Voorbeeld. De laatste tijd zie ik bij mijn vertrouwde Ideal-knopje... steeds het woord Wero staan. Terwijl die naam was gewoon ideaal. Ideaal. En nu is het Wero. Dan moeten we weer helemaal gaan wennen. Dat is vet irritant. En dan doen ze alsof dat geen big deal is. Ook de eigenaar van Ideal, die zei over die naamswijziging... voor iedereen die nu met Ideal betaalt, verandert er helemaal niets. En dan denk ik, niets? Noem het maar niets. De naam verandert. Ik moet wennen en ik haat wennen. Zul je zien? Zijn we over een paar jaar weer gewend aan Wero... stappen we vast over naar Betalio. Toch? Wero is nu Betalio. Kapper! Of 2 jaar geleden was er ook zoiets. T-Mobile en Tele2. Want iedereen kende, werden ineens Odido. Of Odido. Of Odido. T-Mobile kon ik tenminste uitspreken. Odido, niet. Zij zelf trouwens ook niet. Hallo? Hi, wij zijn Odido. Odido. Maar die stem daarvoor zei Odido. Binnen 1 reclame spreken ze het op 2 manieren uit. Welke Odido is het nou? Odido. Odido, van die hack. En... never forget. En als je als klant hoort T-Mobile wordt Odido... dan denk je, wat een gezeik. Maar bij Odido dachten ze... nee, laten we die naam onthullen. In Ahoy. Ja, dit is typisch het gejuich van mensen die denken... jee, zijn dat letters? En zo'n naamsverandering kost ook nog eens superveel tijd. Hier, de voorbereiding kostte 2 jaar. Had je ook aan cybersecurity kunnen besteden. Ik zeg maar wat. Had gekund. Zeg maar wat. En die nazorg, de nazorg duurde ook nog eens 1,5 jaar. 1,5 jaar lang nazorg. Als mensen 1,5 jaar lang moeten revalideren... is het misschien niet zo'n heel goede naam. En dat is ook onhandig trouwens. Voor nazorg kon je altijd terecht bij Stichting Correlatie. Maar dat heet nu opeens een Mind-hulplijn. Wat is het verband met correlatie? En als je hier niet tegen kan, wie de fuck moet je dan bellen voor nazorg? En Odido weet het zelf ook, hè? Hier, dit zegt hun commercieel directeur. Een jaar geleden hebben we de knoop doorgehakt. En zeg me nou eens eerlijk, wat dacht u toen u voor het eerst die naam Odido hoorde? Hondennaam. Ik ben ill. Ze geven gewoon toe dat ze ons hebben opgeschreven met een hondennaam. En het is ook een hondennaam. Odido, kom eens bij het baasje. Odido, Ziggo, zit. Maar goed, ze moeten die hondennaam natuurlijk wel een beetje verkopen aan de mensen. Het is een woord. Hè? Je ziet een woord, maar je ziet ook een logo in. Ja. Je kan hem van links naar rechts of van rechts naar links lezen... en dan zie je nog steeds hetzelfde. Daar komen de geheimen. Ja, er zitten heel veel dingen achter. Ja, er zitten heel veel dingen achter. Ik denk wel, dan hadden ze als nieuwe naam net zo goed kunnen kiezen voor Maantuk. Dat kun je van links naar rechts lezen en dan is het een kutnaam. Maar je kan het ook van rechts naar links lezen en dan is het nog steeds een kutnaam. Kijk, daar zit heel veel achter. Kijk, eigenlijk worden dingen nooit beter na zo'n verandering. En vroeger ging ik bijvoorbeeld lekker met de Thalys naar Parijs. Gewoon romantisch, telefoon uit, boek mee. Je zit tegenover een mooie Française die toevallig ook Foucault leest. We raken aan de praat, ze nodigt me uit voor een koffie in haar appartement in het Quartier Latin. Maar nu heet Thalys ineens Eurostar. Waarom? Nu zit ik tegenover een Candy Crushende dikke Brit... die met zijn dronken harsen chips over me heen morst. Over chips gesproken, ik mis Smith. Ja, toch? Smith. Ik mis Smith. Ik ben nog steeds boos dat Smith nu Lees heet. Sindsdien vind ik het gewoon niet lekker meer. Hier. Kijk, dit heb ik. Gelukkig heb ik eind jaren 90 vet veel Smith ingeslagen. Oké, dat is echt lang geleden, ja. Oké. En even om aan te geven hoe lang... dit was in 1997 een reclame voor Smiths. De nieuwe Smiths Bolognese chips zijn nu zo onweerstaanbaar lekker... dat zelfs de ideale schoonzoon ze niet wil delen. Andere tijd, het was een andere tijd. Andere tijd, maar ik zit er nog steeds mee. En natuurlijk, soms is er een goede reden om een naam te veranderen. De Vrijheidslaan in Amsterdam, die heette vroeger de Stalinlaan. Maar dat hebben ze in 1956 toch maar veranderd. Kijk, dat snap ik, want ja, Stalin, dat is natuurlijk een beetje een hondennaam. Ik vind dat bedrijven bij naamswijzigingen moeten nadenken van...
Wordt de wereld hier echt beter van? Vaak niet, hoor, vaak niet. Internetbedrijf DigiWink verandert zijn naam in Dipski na een conflict met concurrent iWink. DigiWink wordt Dipski na ruzie met iWink. Tinky Winky heet nu Rinky Dinky na een conflict met Tipsy Dipsy. Oh, kom op! En weet jullie nog... Ja, nou nergens op. Weet jullie nog ook? Weet jullie nog vroeger, hè, dat Radio 5 vroeger gewoon Radio 5 heette? Ook overdag. Maar ja, toen gebeurde dit. De dagprogrammering van Radio 5 krijgt vanaf 23 maart een nieuwe naam. Namelijk Radio 5 Nostalgia. Ach, die tijd dat de dagprogrammering nog niet Radio 5 Nostalgia heette. Oh. Misschien wel de mooiste tijd van mijn leven. Je hoeft niet altijd je naam te veranderen. En neem een voorbeeld aan de Prins Willem-Alexander School in Hasselt. Hebben die hun naam veranderd toen hij koning werd? Nee. In Hasselt blijft het zoals het is. Als alles goed gaat, zeggen ze, en we lang genoeg wachten... zal ook deze koning ooit weer prins worden. Ja. De Willem-Alexander School over het koningschap van Willem-Alexander. Hou vol, ooit gaat dit voorbij. De Koningin Beatrix School in Enschede besloot trouwens wel de naam te veranderen. En toen mochten de leerlingen suggesties doen voor een nieuwe naam. De Oranje School. Koning Willem van Oranje School. Koning Willem van Oranje Nassau School. De Gouden Koets. Ja, dat kunnen we ook langer gebruiken. Oké, niet alle basisschoolkinderen voelen de tijdgeest even goed aan. Maar oké, prima. Uiteindelijk hebben ze gekozen voor het Jeffrey Epstein College. En nog iets. Vroeger, als je een mooi boek had geschreven... dan won je de ACO Literatuurprijs. Een prestigieuze prijs, maar dat werd toen ineens de ECI Literatuurprijs. En daarna de Boekspot Literatuurprijs. En daarvoor was het ook nog een keer de Generale Bank Literatuurprijs. Ook wel de G-prijs. Nou, ik heb die G-prijs nooit gevonden. Gewonnen. En nu is het de Boekenbon Literatuurprijs. Je hebt een literair meesterwerk geschreven. Nou, dankjewel hoor. Hier heb je een Boekenbon Literatuurprijs. Voor de moeite. Klinkt toch een beetje als de Rituals Pakket Nobelprijs voor de Vrede. En je ziet die dus overal. Hè. Soms veranderen hele omroepen van naam, zoals RTV Oost. Werd een paar jaar geleden ineens Oost. RTV Oost verandert naam in Oost. Nou, hartstikke leuk, niks meer aan doen. Maar hier, jaar later, Oost heeft spijt van naamsverandering. Heet nu weer RTV Oost. En dan heet Twitter heet ineens X. Jif is nu Sif. En Ahoy Rotterdam heet nu Rotterdam Ahoy. Goh, nee, dat was nodig. Hou hiermee op. Sorry hoor. Ja, ik moet even bijkomen. Dank u wel. Ik wil gewoon op een terrasje aan de Stalinlaan... een ACO Literatuurprijswinnend boek lezen... terwijl ik Radio 5 luister en een zakje Smith's chips eet. En dat reken ik dan gewoon af met Wero. Oh, het went al. Dat is wel chill. Oh, het went heel goed. Even kijken. Oh, een flippo. Oh, dat was leuk. Oké.